The Movie Maker. Godverdomme, Keil, houd er nu toch eens mee op. Wat zie je dan erover? Ik ben niet geïnteresseerd in jouw fantasieën, Keil. Vraag het aan Edith Moss en aan de secretarissen van Steve Pollack. Jij bent een liegebeest, een slet. Ze zouden je pensarium ingelijst in het museum moeten hangen. Schrijf het niet allemaal op mij. Kom aan, Keil, vertel het, hè. Nou, ik kan echt wel een opletter gebruiken. Zielig oud dametje, 91 jaar. Zit achter de piano. Probeer het er vrij op te hoesten van door de cream in mijn koffie. De anderen die zitten te staren. Sommigen applaudisseren verdwaasd. Levende lijken die apathisch voor de wetenschappelijke televisie zitten terwijl het eten langs alle kanten van hun eten, van hun kleren draagt. Kerel, lieg ik? Houden, doe die mond dicht. Stop, hoezo? Jij stikte. Hè? Hoezo je had geleverd? Clown dat je bent! Ja, een clown! Een clown dat is hij! Wij zijn allemaal clowns en niet hier in circus! Jij hebt geloofd? Jij hebt geloofd tegen mij? De avond dat wij met z'n vieren weggingen herhaald en ik besloot dat ik met u wilde trouwen als er geen beweging in te krijgen. Dat was doodzaai. Maar je liegt. Ik weet het, Sam. Ik weet alles. Ja, als je dan alles weet, dan hoef ik je niks uit te leggen. Ja, kom, we gaan met de voet van de voet. Phyllis, we gaan met de voet van de Phyllis, ga. Phyllis, ga met. Phyllis, ga met de voet van de papier. Ja, dat is doodzaai. Ik heb je dat gegeven om alles uit te praten. Ik heb mezelf dienst te buiten gekeerd van, ja, wat ben ik ermee opgeschoten? Ik vertrouwde je. Hè? Waarom kon jij niet gewoon zeggen dat je het beu was? Verdubbele Prozac. Dat is altijd beter dan drank, neem dat van mij aan. En, weet je, je zit weer in zo'n stemming, zo. Je komt omdat je vader het weggebracht van een nieuws. Langs op de car gaan. Hè? Als het niet meer gaat, dan ga je gewoon langs op de car en dan vraag jij gewoon een nieuw recept. Houd, hè? Houd. Het is onvertraagd, kerel. Ik wil niet meer leven. Nee, niet meer. Nou, het leven is één groot zwart gat. Houd. Het is onvertraaglijk. Ik wil niet meer leven. Houd, waar heb jij nu dat pistool vandaan? Dat is mijn vader spullen. Heeft hem in de oorlog gevochten. De Eerste Wereldoorlog, dan de oorlog die het einde zo maken aan alle andere oorlogen. Alleen denk ik dat natuurlijk niet omdat de mensen nu eenmaal zijn zoals ze zijn, kerel. Dat moet je dan niet, toch? Doe dat ding weg! Het is allemaal zo smerig, het is allemaal zo zinloos, kerel. Phyllis, help! Hou je kop en hoofd barst uit elkaar! Hou het zelf, want dat is geen oplossing! Dit lijkt nergens toe, kaalslag, een bejaardenhuis. Hou het! Dit is een momentopname, hé, dat is een sombere bui dat gaat over. Phyllis, godverdomme! Zelfmoord is geen oplossing, houden. Ik ben zo bang. Ik wil dit niet zien. U hoeft het ook niet te zien, kerel. Want ik vermoord eerst jou en dan mezelf. Nee! Nou, kerel. Eerst jou en dan mezelf. Phyllis! Kerel! Phyllis! Als jij nu een kop krijgt! Nee! Geef mij één goede reden waarom wij het leven opnemen. Omdat wij een beetje zijn houden en omdat wij vaak stommiteiten doen en vergissingen begaan, maar niet slecht zijn. Niet echt. Alleen maar beklagenswaardig en wanhopig, zoekende. All a magic night. Dance moonlight on a magic night. Can I just have one moment dance with you, my love?